Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator, en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor media, en bijzonder televisie. En daarom zijn nu twee heren aangeschoven. Stel je maar even voor. Ik ben Wim Kools, ik ben 11 jaar en ik film bij RTV Scheldemond. Geweldig dat je er bent, fijn dat je de tijd genomen hebt. En naast jou? John Lindgren van Go RTV. Wij proberen, laten we zeggen, radio en televisie te mixen. Oké, helemaal goed. Wim, hoe ben jij zo tot tv-maken gekomen? Vertel. Nou, het was een keertje toen we mijn broer gaan filmen bij de molen naast Je ons broer thuis. heet ook Kools Ja. en die heet Joost. Ja. Ja. En toen vroeg iemand of ik mee wou en dat vond hij niet zo leuk. En toen ben ik toch niet meer meegegaan en toen zijn we om de duur gewoon mee wezen kijken. En toen ben ik erop gegaan. En hoe lang is dat geleden ongeveer? Een jaartje, anderhalf jaartje Oh, je bent geleden. nog maar anderhalf jaar bezig. Ja, zoiets. En jij, John? Heel vroeger heb ik wel wat presenteerwerk gedaan, maar dan is het heel lang stilgebleven. En sinds 2016 zit ik bij toen nog Terneuzen FM en later Go RTV. Dus, Go RTV in Terneuzen. In Terneuzen, ja. En hoe kies jij je mensen uit, Wim? Kun je dat even vertellen? Dat is gewoon, ja, ik ga meestal bij evenementen filmen. En dan kom ik daar zo mensen tegen. Maar soms dan kijk ik ook, bijvoorbeeld als ik naar een klompmakerij ga. Ja? Dan film ik degene die de klomp maakt. Ja, helemaal goed. Daar komen we straks even op terug. John, en jij? Nou, wij hebben eigenlijk een programma op zaterdag altijd op de radio. Dus we begonnen op de radio eigenlijk tussen 11 en 1. Go Actueel. En dan proberen we allerlei zaken vanuit Zuid-Vlaanderen eigenlijk de revue te laten passeren. En sinds, ik denk een jaar, anderhalf jaar denk ik, filmen we ook alles, alle interviews. En dan, die komen dan allemaal online te staan. Dus dat gaat in één keer mee. Ja. En welk kanaal zitten jullie van RTV Scheldemond? Bij Delta? Ja, bij Delta zitten we. Ja, en dat is 111. Ja, dat is kanaal 111. Ja. En je kan ook nog naar YouTube gaan. Dus je kan de filmpjes bekijken op YouTube. En ook Instagram en Facebook en zo. Ja. Daar kan je ook nog de filmpjes op En er vinden. wordt veel bekeken, hè? Ja, het wordt wel wat bekeken. Ja. Juist, leuk. En jullie zitten op? We zitten op kanaal 114, dacht ik, bij Delta. En we zitten ook bij de andere providers. Dus alleen, die kanalen weet ik niet uit mijn hoofd. Dat zijn er te veel. En op de radio uiteraard, via het FM en internet. Nou, dan kwam ik pas geleden een Terneuzenaar tegen en die woont ergens in Japan. En die kijkt ook, hè? Ja, we krijgen soms reacties van de meest vreemde plaatsen, moet ik zeggen. En dat is toch wel leuk om te horen. Ja, en daar doen we het eigenlijk aan Vind bijvoorbeeld. ik wel, ja. Goed, jij noemde net de klompenmakerij. Zullen we eens even gaan kijken naar dat filmpje? Nou, dat is goed. Oké, dan kijken we even die kant op. Vandaag zijn we op bezoek bij het klompatelier in Groede. Ik heb zin om klompen te maken. Jij ook? Jij komt even kijken hoe klompen gemaakt werden, hè? Dan wordt een klomp natuurlijk van hout gemaakt. Ja, nou, dat was een gedeelte van een filmpje van jou. Ja. Dus de klompenmakerij heb je bezocht. En wie heeft er dan gefilmd? Want je was zelf in beeld. Ik heb het met Peter Westerhof gedaan, samen. Dus Peter achter de camera. Ja, Peter achter de camera en dan ik voor de camera en dan hebben we dat samen gedaan. Ja. Zeg, en Wim, hoe heb jij nou zoveel geleerd in anderhalf jaar? Kun je even vertellen welke dingen dat je allemaal gedaan hebt zo'n beetje? Nou kijk, aan het begin dan leerde ik vooral veel van de camera. Dus dan is wel uitgelegd over de camera, hoe die werkt en nog van alles. En wie deed dat? Ja, Die dat deed uitleg? Joël Duinkijker. Oh ja, Joël Duink. Coördinator. Ja. En later dan ben ik begonnen met een filmpje en dan ging het gewoon vanzelf. En dan heb ik ook leren monteren. En presenteren, dat heb ik ook geleerd. Zo, en dan 11 jaar zijn we. Ja. Geweldig. En John, hoe is het bij jou gegaan, dat presenteren? Ja, het presenteren is eigenlijk gekomen op een bepaald moment. Ik zat voor mijn werk in Saudi-Arabië, ver weg dus. En, voor de Douw, hè? Voor de Douw, dat klopt, ja. En ik kwam terug en ik dacht van ja, ik wil toch mijn hobby weer terug oppakken. En zodoende logischerwijs, als je in Terneuzen woont, kom je dan bij toen Terneuzen FM uit. En
Die sturen je dan naar een LNPO-cursus om te presenteren. Ja. Want je denkt dat je het kan, maar dan blijkt je toch nog heel veel te kunnen leren. En dan gaat er gewoon toch weer een nieuwe wereld voor je open, omdat er bij mij een gat van 30 jaar tussen zat. En presenteren toen is toch net iets anders dan nu, ook technisch gezien. En welke cursus heb je nog meer gevolgd? Van mediatraining of zo? Nee, alleen het presenteren. Dus, ja, maar waar? In Hilversum. Oké. Ja, die werd gegeven door De Nachtzuster. Die heeft het programma De Nachtzuster op NPO Radio 1 volgens mij, 's nachts. Oh, en daar ging je naar luisteren dan? En dan... Nou ja, nee, die gaf echt die cursus. En dat was echt zo van studio in, het neerzetten. En er werd een plaat gestart en presenteren maar. Ja, en dan werd je gecorrigeerd. Ja. En werden allerlei hints gegeven hoe dat je beter kunt presenteren. Ja, dan bleek dat er toch nog wel wat bijgeschaafd kon worden. Ja, toch dat is wel. bij iedereen. Ja, denk toch ik. wel. En aldoende leert men, hè? Ja, toch? Klopt. Ja. Goed, je hebt ook op zaterdagochtend heb jij wel eens interviews. Ja. En heb je mij ook een keer geïnterviewd over het thematocht de Polderrieke. Polderrieke, ja. Zullen we even naar kijken? Is goed. Sinds 1 oktober gaat gids Jan voor nu en dan, vind ik wel een leuke slogan moet ik zeggen, in zijn eentje op pad met het thema Polderrieke, of Polderrijke, we gaan het er zo meteen over hebben, van het gebied Grenspark Groot-Saaftingen. Ja, Ruben Stevens, collega bij RTV Scheldemond en Omroep Hulst, is bij ons aangeschoven. Goedemiddag Jan. Goedemiddag, Hoi. John. Fijn dat je me uitgenodigd hebt. Ja, Leuk. we dachten van, weet je, laten we gewoon eens uitnodigen. Ja. Want ja, gids Jan voor nu en dan. Ja, Wie is gids Jan? Gids Jan is Jan Rubbens. En ik heb dus een eigen bedrijf, zeg maar. Opgericht 15 jaar geleden, nou bij Douw. Innovations Quasi Rust. Ja. Ik was de roestdokter. Oké. Maar toen heb ik dus bedacht, Gids Jan voor nu en dan. Oké. En als mijn vrouw zegt, je mag niet gidsen, Gids Jan voor nu en dan niet. Het staat thema Polderrieke. Ja. Is het Polderrieke of Polderrijke? Polderrieke. Polderrieke. Ja, het is En eigenlijk waarom? waarom? Oud-Vlaamse woord, rieke. Ja. In het Treinhartverhaal uit 1260 komt erm en rieke al voor. Ah, Erm is arm en rieke is rijk. ja. Dus het ontpolderen, dat klinkt natuurlijk heel negatief. Ja. En dat is het ook. Een beetje als boerenzoon. Ja, vruchtbare grond. Maar daar gaan we het niet over hebben. Want ik draai het gewoon om. Ik zeg, er zijn een aantal polders die gaan onder water. Maar we zijn rijk aan polders. En vandaar Polderrieke. Weet jij, heb je een idee hoeveel polders wij hebben? Want die hebben allemaal een beetje een naam, hè? Ja, ze hebben allemaal een naam. En ik heb les gehad in alle polders. We hadden meneer George Ponselee in Hulst. En die was biologieleraar. En die heeft alle polders in kaart gebracht. Dus stapten we samen in een auto. Ik denk dat er een paar honderd zijn. Ja. In Zeeuws-Vlaanderen dan, hè? Ja. En in Zeeland misschien wel 1000. Ja. Zo. Ik denk niet dat mensen dat realiseren, denk ik. Vandaar Polderrieke. Ja. Ja, John, dat was inderdaad het interview. Het duurt natuurlijk langer. Ja. Maar hoe kiezen jullie de mensen uit? Ja, eigenlijk op twee manieren. Soms komt er iets voorbij, gewoon een leuk aardig artikeltje of je hoort iets van een ander. Van goh, dat is heel interessant en dat is heel leuk. En ja, wat jij deed was dan toch wel heel bijzonder, denk ik. En dan vinden we gewoon, dan moeten we er aandacht aan besteden. En of het nou het Hulstluis of wat dan ook komt, maakt niet uit. We pakken dat gewoon mee. En normaal gesproken, ja, heel veel actualiteit zit er wel in die programma's, eigenlijk in die interviews. Vaak dingen die in de week gespeeld hebben of die gewoon heel belangrijk zijn. Of soms heel spontaan, maar dan doen we het interview via de telefoon vaak. Niet iedereen is in staat om naar de studio te komen. Dus, Oké, en dan doe je het op locatie ook natuurlijk. aan op locatie, ja. En Wim, wat zijn jouw plannen nog voor het komende tijd van filmpjes maken? Ja, ik weet het nog niet echt. Alleen vooral weer naar evenementen toe gaan. Ja, dat zei je al, hè? Ja. John, we hebben ook een certificaat van NLPO. Dat kunnen we even zien op het scherm. En dan moet ik even spieken. Stichting Nederlandse Lokale Publieke Omroepen. Dat Jan Rubbers met RTV Scheldemond die cursus gevolgd heeft. En dat ging eigenlijk presenteren over politiek. Want Wim, dat klinkt ook best gevoelig, politiek. En dan moet je natuurlijk de goede vragen stellen en noem maar op. En dat heeft ook geresulteerd dat ik mede de verkiezingen van de gemeenteraad in 2018 mocht verslaan als reporter. En dat is ook uitgezonden RTV Scheldemond. Ja. Oké? Goed, John, had jij nog iets toe te voegen? Want
Wij gaan zo afscheid van jou nemen, want er komt iemand anders voor jou in je plaats. Nou, ik vind het heel leuk dat je me uitgenodigd hebt voor dit programma. En wat ik ook heel leuk vind, is de collega naast mij. Want de meesten die zijn toch in dit genre toch wel redelijk op leeftijd vaak. 40ers, 50ers. 70ers. Ja. En 11 begreep ik. Ja. Dus Ja. ik bedoel, dit is wel de toekomst wat hier zit. Dus daar ben ik echt wel blij om eigenlijk. Ja, nou bedankt voor je komst. Wij gaan jou omwisselen met Gonnie de Ruiter van Omroep Hulst. Nou, we gaan eerst naar het interviewtje van Joe Buck kijken. Want Joe Buck die komt uit Oostburg. Die heb ik ook uitgenodigd via zijn impresariaat. Maar ja, die reist heel de wereld rond. Dus ik ben zo blij dat we gedurende de tijd jouw interview kunt laten zien. Ja. Wil je daar nog iets aan toevoegen in verband met dat interview? Nou ja, in principe, als je Joe Buck, die trad op de Festival de Ballade in Terneuzen afgelopen jaar. En het is gewoon een hele... Ja, je weet nooit wat je moet verwachten als je iemand niet kent natuurlijk in die zin. En het is zo'n open mens eigenlijk. En het was gewoon van binnen 2 seconden, ja tuurlijk doen we. Ja. Waar gaan we dat doen, zeg maar, waar je het wil hebben. Mooi de Westerschelde op de achtergrond. Ja, de Westerschelde op de achtergrond. En hup, draai je maar. En geweldig gewoon. Oké. Ja. Zullen we het daar maar laten? Ja, dank wel. Oké. Hartelijk bedankt. Ja, jij ook. En we zien elkaar, hè? Tuurlijk. Oké. Doen we. Joe Buck, je hebt net die optreden achter de rug. Hoe was het? Het was heel erg tof. Ik ben heel blij dat ik eindelijk een bandshow heb kunnen doen. En dan ook nog eens op een mainstage op festival in mijn roots, zeg maar, in Zeeland. Dus dat is echt gek. Ja, want de carrière gaat erg snel op dit moment. Hè? Voor iemand uit Oostburg, zullen we maar zeggen. Ja, het is inderdaad een soort van stroomversnelling geraakt met de laatste single. Wat gebeurt er dan allemaal met je? Want op een bepaald moment tipparade, op een bepaald moment top 40. Wat gebeurt er dan? Nou, het is eigenlijk zo dat de song was natuurlijk dan gemaakt voor de reclame, voor de Plus. En dat was eigenlijk al voor mij heel erg groot. Dat ik dacht, wow, dat is heel vet. En toen kwam er eigenlijk een soort van bijna iedere week een schepje bovenop. En inderdaad wat je zegt, tipparade. En dan is het op 40 en de streams blijven maar stijgen. En dus het is eigenlijk iedere week dat ik dan denk zo van, zou het een beetje klaar zijn of zo, weet je? Maar dat is het niet. Dus het is best wel geleidelijk zo aan het gebeuren. Merk je dat ook aan in de landen, aan optredens in de landen? Dat mensen die song allemaal kennen. Ja, dat merk ik echt bij een paar supportshows die ik gedaan heb. In Utrecht en dan gisteren voor Duncan Lawrence in Paradiso voor programma gedaan. En dan merk je gewoon dat mensen de song meezingen ook. Dat is echt wel heel bijzonder. Ja, want hoe lang ben je hier nou mee bezig? Nou ja, ik ben natuurlijk al lang bezig met muziek maken, maar eigenlijk toen ik afstudeerde aan de Rock Academie in 2017, toen begon ik eigenlijk aan mijn contact ook met Ilse, ergens begin 2018. En toen ben ik ook naar Nashville gegaan. En dus er zit best wel wat tijd voor met voorbereidingen en schrijven. En ook een plaat opgenomen in augustus vorig jaar. Dus we zijn best wel een tijdje ermee bezig, maar nu natuurlijk door zo'n song, dan ineens komt het ook naar buiten toe. Dus achter de schermen wel al een aantal jaar, maar voor het publiek zeg maar is het sinds die single eigenlijk pas natuurlijk echt aan het lopen. Waar gaat dit naartoe? Ik hoop dat het naar meer singles toe gaat, naar meer optredens, eigen toertjes en gewoon heel veel muziek blijven maken en spelen. Heel veel spelen, denk ik. Dat is wel de bedoeling, dat vind ik het leukste wat er is, dus graag. Ja, en dan in deze entourage natuurlijk met de Schelde op de achtergrond. Ga je nog meer in dezelfde trant spelen in de toekomst? Of heb je zoiets van, ik wil dingen ontdekken? Ik wil sowieso dingen ontdekken. Ik vind het heel leuk. Ik ben ook echt een songwriter, dus ik schrijf van alles. Het kan heel pop zijn en het kan heel country zijn. Deze song is natuurlijk, die uit is The Way Take Time, is best country folky. En de plaat die ik heb gemaakt, die neigt ook weer wat meer naar pop. Maar het is wel allemaal persoonlijk en het is wel, je kan je wel inleven in het verhaal. En dat country element, dat het verhaal voorop staat, zit er nog steeds in. Dus dat is in ieder geval voor dit aankomende album de lijn waar ik in wil blijven. En wie weet wat de toekomst allemaal brengt. Je hebt het over het aankomende album. Wanneer kunnen we dat verwachten? Daar heb ik eigenlijk nog geen data voor.
Maar er komt wel snel ook weer een volgende single aan. En ik heb in ieder geval een heel album gemaakt wat sowieso de wereld in komt. Maar we gaan ze natuurlijk niet in één keer allemaal online gooien. Dus dat zal nog even in singles zijn en misschien een bundeltje of zo. Maar het album is er, dus ik kan eigenlijk een beetje bekijken gaandeweg wat ik wil doen, zeg maar. Ik wens je heel veel succes en wie weet staan we over een jaar of 2 jaar of zo met een artiest in de nummer 1 in de Nederlandse top 40. Dat zou vet zijn, hè? Dat zou ik heel leuk vinden. Dankjewel. Oké, dank je. Prachtig, hè? Zo als iemand uit Oostburg geïnterviewd wordt en zo carrière maakt. Maar ondertussen is aangeschoven Gonnie de Ruiter. Gonnie, van harte welkom. Ja. Vertel eerst eens even iets over jezelf, Gonnie. Gonnie de Ruiter, gewoon op de Koewacht, zoals ze dat zeggen. En ik presenteer aan tafel bij eigenlijk een gelijksoortige setting, maar dan voor Omroep Hulst. Ja, en jullie zitten op 112, hè? 112, daar red je niet alleen levens mee, maar wij proberen ook nog wat meer te brengen. Ja, inderdaad. Ja, ik kijk natuurlijk altijd als Hulstenaar, geweldig. Wim, kijk jij ook wel eens naar Omroep Hulst? Eerlijk zijn, hè? Eigenlijk niet, nee. Nee. Maar jongeren, kijken die nou wel eens naar kanaal 111, 112, 114? Nou, niet vooral, ik denk niet de kanalen, maar de filmpjes als ze tegenkomen, als het nou er leuk uitziet, denk ik wel dat ze erop klikken en dat het dan, dat ze dan even kijken en als het dan niet leuk is, dat ze dan weer verder gaan. Nou, weet je wat nou leuk is? We hebben een keer iemand van het Swing College gehad, gelijk 1000 tikken, hè, om te kijken. En dat gaat met jou ook gebeuren nou in de uitzending natuurlijk, hè? Gonnie, hoe kiezen jullie de mensen uit van de... Ja, er is een redactie die dan bij elkaar komt en die dan onderwerpen aankaart. Hè? Wat is er actueel, wat speelt er? Hebben we boze boeren of juist trotse boeren? Carnaval, een aantal dingen weet je natuurlijk wat er gaat spelen. Komen de vestingdagen aan, dat weet je van tevoren. Er zijn ook verenigingen of mensen die ons tippen, tip de redactie. Ja. En dan sturen ze een mailtje van, weet je dat er een speciaal evenement is. En daar kunnen we dan, als het kan, op afgaan. En jullie studio, waar is die nou momenteel? Ja, we hebben helaas geen eigen ruimte meer. We hebben een hele mooie ruimte gehad. Het scheelt natuurlijk een hoop opbouw- en afbouwwerk. Dus op dit moment doen we de opnames van bijvoorbeeld Aan Tafel. Doen we vooral in de Dullard. Maar we hebben door onze opnamebus... van de Icon is dat. Ja. Die kunnen we ook op locatie. Dus als er krachtstroom is, kunnen we ook ergens anders op gaan nemen. Maar dat vergt natuurlijk wel heel veel mankracht. Ja, inderdaad, mankracht, hè. Ja, en tijd natuurlijk. En tijd, die zijn natuurlijk toch allemaal vrijwilligers. Want dat moeten we niet vergeten. Wie hier ook aanwezig is, zijn allemaal mensen die dat vrijwillig doen. Die het leuk vinden om te doen. Ja, helemaal goed. En welke locaties hebben jullie nog meer? Ga je ook wel eens buiten Hulst filmen? Nou ja, wat ik zei, dan gaan we met de bus op stap. En zo hebben we wel een aantal bedrijven bij bijvoorbeeld een tuincentrum. Of een keertje dat we zeggen we gaan richting de Schelde. Ja, ik weet dat ik altijd heel erg moet oppassen met het noemen van bedrijven. Want we zijn natuurlijk nog steeds publieke omroep. Hè, dus publieke omroep. Maar als er geen verdere bijbedoeling... Bij de brandweer bijvoorbeeld hebben we ook al gezeten. Dat kan ik gewoon zeggen, ja. Bij de brandweer zeker. Zeg, en hoeveel opnames doen jullie dan op 1 avond? 2 tot 3. Oh ja. 2 tot 3 settings van Aan Tafel, waar dan 2 tot 3 gasten komen. Ja. En die worden dan achter elkaar opgenomen, zodat we proberen inhoud of content te hebben voor de komende weken. Ja. Zullen we nou even gaan kijken, een mooi filmpje over carnaval? Want dat is natuurlijk, dan kan je zien hoe onze opzet van het programma is. Laten we even kijken. Welkom bij een hele gezellige aflevering van Aan de Tafel bij. Kan niet anders met zo'n kleurrijk gezelschap. Zo. En als u met mij meekijkt, kan u denk ik wel weten waar het over gaat. Carnaval, want die staat voor de deur. En hier naast me de muzikale omlijsting. Nou, niet alleen door jullie, maar opgeraapt met Roger Blommaert. Daarnaast de sterrenplakkers. Mensen herkennen het waarschijnlijk wel van het tenue. Chris van de Brouwke. Zeg ik het goed? Ja, want ik zeg het toch wel eens verkeerd. Prins Dunikus, ook met die naam heb ik over moeten oefenen, uit Lamswaarde, Nou, een kleurrijk gezelschap. Ja, dat is fantastisch. Ik denk dat dat het mooiste is van televisie maken, dat je heel veel verschillende mensen ontmoet. Ja.
Zowel in de voorbereiding. Want hoe bereid jij je voor? Nou, de redactie die heeft soms een thema. Vaak ben ik ook aanwezig bij de redactievergadering, zodat ik al weet wat er speelt. Je kan natuurlijk heel erg leuk met elkaar brainstormen. En voordat de gasten bij ons komen, heeft de redactie in eerste instantie al contact met de gasten. En ik heb ook van tevoren nog even kort een gesprek. Oh ja. En wat doet Gonnie de Ruiter in het dagelijks leven? Ik sta voor de klas. En welke groep heb je? Nou, geen groep. Het is secundair onderwijs. Want er waren geen vacatures in Zeeuws-Vlaanderen. Dus ik sta in België een kleurrijke zeilzaten voor de klas. En daar geef ik biologie, natuurwetenschappen en fysica. Oh, vandaar dat al die programma's zo voorbij komen met verschillende interesses. Hoe bedoel je? Nou, ik bedoel, je doet van alles, carnaval. Ja hoor, dat kan allemaal. Ja, dat kan allemaal. Jij weet er van alles van. Het ADHD is ergens goed voor. Ja, nou, dan kunnen we straks elkaar een hand geven waarschijnlijk. Hè. Goed Wim, we komen even terug op de klompen. Ja. Zullen we eens eventjes naar het einde van het klompenfilmpje gaan kijken? Dat is goed. Oké. Zo. Aan. Is dat bijna klaar? Hé Wim, nou het begint al te vorderen hoor. Kijk, deze is al klaar. Wow, die is mooi. Deze moet nog een stukje werken. Zo. Wat vind je er zo van? Ze zijn echt mooi. Echte scheldmondklompen. Ja, die heeft niemand, hè? Ik heb een nieuwe klompen gekregen bij de klompmakerij in Groene. Tot ziens! Ja, bij de klompenmaker. Ik zal het even afmaken. Want, wat heb je als verrassing meegenomen, Wim? Nou, mijn klompen. Ja, laat zien aan de camera, want geef er mij ook maar eens een. Kijk. En wat is er mee gebeurd ondertussen? Nou, ze zijn dus geverfd en Ja. vernest. En mag je wel zeggen door wie, hè? Ja, door mijn moeder. Ja, dat is toch prachtig, hè? Nou, zullen we het dan maar bij afsluiten? Of, Ja, fantastisch. En ik zou eigenlijk zeggen, dit is eigenlijk een prachtig voorbeeld van, want de jeugd heeft de toekomst. En ik hoop dat er meer mensen in Zeeuws-Vlaanderen zijn die passie hebben. En die zeggen, dat wil ik ook. Ja. Nou, wie weet wat dit programma nou goed voor is, hè? Ja. Dan ga ik het nu even afsluiten. Beste kijkers, dankjewel dat jullie weer gekeken hebben. En tot de volgende keer. Nou, het was voor mij heel leerzaam. En zeker met mijn 70 jaar. En dan met een jongere erbij van 11. We kunnen nog een tijd vooruit, hè Wim? Ja. Gonnie, ook hartstikke bedankt. Oké, hè. Wim.